Probeer maar eens. Oh, de vogels. Wat een concentratiebouw, hè? Zingen honden. Kijk. Tio, man. Bedankt. Zijn maar liedje. Oh. En dit wordt 10 hoes chibben? Ja. Tje? Dat is chibben zien karton hoes. Naar je wente. Nee, leuk. Maar hier komt dan de stoel zo. Hey. En naar je dij. En naar je vlog. Dus hoeske. Vier net abonneren, hè? En het beltje om te zetten. En jouw een blauwtoen kom mee. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Opa en Beppe passen even op Ildau. Zaak is naar Squalla. En nou, je hebt het wel. Ik heb je sportoutfit hoor. Officieel zoek ik nou te joggen met Boukje. Maar Boukje appt dat het had in de reis kennen weer. Toen weer eens gewoon keuren, maar nou, dat zit er helaas net in. Dus ik keur je nou gewoon even naar het of een bakje koffie. En dan maak ik vanmiddag of joen zelfs nog maar even joggen en sporten. Ik ben nou even eerlijk vrij. En een bijkletsen met vriendinnen is ook altijd goed. Dus dat zeg ik eerst doen. En misschien vanmiddag nog even boodschap doen. En voor de rest heb ik eigenlijk net zo heel veel in de planning. Dus we zullen wat erbij brengen zullen. Later. En we hebben om naar huis. Kom krijg bij Boukje. Wij hier toch nog wel aardig les van de reg. Dus nou ja, ik denk dat hoek ik net te vloggen. Dat is wel wat sneu. Maar we hebben gezellig bij kletsen met koffie gewoon. Laurens weer direct. En dat is de zoon van Boukje. Die trekt wel mijn zaken wel eens wat vlogjes doet. Dus we hebben even gezellig zitten. En nou, ik hoop dat ze na je week wat opknapt is. En dan zien we dan eens weer. Ik zal naar je opa en Beppe en Ildau. Als je dat chippen wel wat doet in het huis, ben we in de verbouwerij. Als je dat hier wel wat doet. Dan mag ik even naar. Hi Chibbe. Hoi Tiffany. Wat doest? Ik zoek een badje behoren. Maar het was nog net ook veel meer tegen aan het mis, hè? Die boven zit ik in het bier. Oh, huh? Maar wat wordt dit? Dit wordt haar salon. Ilse haar salon, weet het. En dit wordt 10 hoes Chibbe? Ja. Tje? Daar kom ik erbij. Dat is Chibbe zien karton hoes. Naar je wente. Nee, leuk. Maar hier komt dan de stoel en zo. Balie. Wat leuk. En dit wordt het wasbakhoekje, zeg maar. Ja. Doe maar een kraantje. Die keuken? Die keuken. Zie je wat daar al heel leuk? Dit is verkocht. Dit wil je het ophellen. Ben je gedaan? Ja, nou, wie gaan er wel even werk. Kastjes leeg. Kastjes leeg. Dat is nog wel, daar zit nog wel wat. Dus zit nog wat. Wie kennen al even wat? Oei. Tio, man. Bedankt. Zijn maar liedje. Oh. Lietslee famke. Doe maar snel, zo wordt janken. Leer maar lekker. Ah. Flip flap. Ik heb een skutte hek op. Kom man. En dan ben je daar aan het opruimen en dan krijg je echt nog wat leuks. Ik ben hun het maar kwijt natuurlijk, maar ik denk wel leuk voor op zaken zien waterskamer. Mooi rekje, je kan er hier zien knutselwerkjes aanhingen en zien stiften en kleurtjes en knutselspullen kwijt. En het is natuurlijk een beetje een jungle thema, dus ik zal zien dat ik dat schilderij ook nog ergens kwijt kan. Leuk. De schilderij hier in Holland. Misschien wel leuk. Ik maak dat oren rotzooi nog even voor het helje. Ik Chris BM ken op zich echt wel voor. Zaken had heel erg van Chris BM, dus daarom zit het er nog steeds. Ja, ruim ik dat op. Dan komt die hier mooi te staan.
Dan krijg ik nog een hele mooie kriegen van een neushoorn. Misschien kan die mooie beide meeste kosten. En dan maak ik nog een plakje van het rek. Die kan ik in de holle onder het... Hier bij het bureau. Ik denk daar een beetje naast en achter die kastjes. Maar eerst vrijbaan, meidje. Dat is wel leuk. Je rond een meidje. Misschien kan ik wel een beetje scheef achter die kastjes staan. Hier kan die kastjes nog verder. Beetje. Qua hitte past er nu elke vooral vol. Maar ik krijg wel opschalen. Zo zo de passen met het. Tja. Dit is wel handig. Ik heb zaken hier mooi zien knutselwerkjes die er hier onder het bureautje maken. Ik heb er dan mooi hierin doen. En dan kunnen die vakjes zo mooi spul staan. Dan krijg ik wat. Maar die ik hem alleen nog even naar vastzetten. Ik zet hem eerst een beetje scheef. Dit is wel mooi. Ja. Ik ben er heel content mee. Tja, ik heb daar mooi al die werkstukjes om het heen. Mooi hoor. Shit, dit is altijd mooi. Dat lees ik nou dus pas. Maar er staat op. Tante is lief. Zul je haar wel krijgen. Vet schattig. Nou, ik denk misschien zit er nog een leuke tekst op. Zo'n soort tekst wil je wel vaker zien, hè? De stoeltjes nog even weer rond. Die heb ik tweedehands gekocht en die ga ik een beetje zelf wat opverven. Ik krijg zoals die lakkerkastjes. En dit is een lakkerkast, dat is weer een hele oude. Nou ja, dan kun je het dan nog weer broeken. Ik vind nog iets van Christ. Zaken is een Christspel, jongens. Echt. Echt. Ik heel echt. Ik zei ik even heen. Ja, dit is wel cool. Ja, en dan wil ik die dan van die neushoorn er nog een beetje zo scheef voor haar. Volgens mij is dat wel cool. Dus ik die aanstek nog even ophelden. Ik zie het heel dan. Hey zaken, waar gaan we heen? Gitaarles. En wat is er met die voet gebeurd? Vertel dat eens even. En wat is er, hoe is dat gebeurd? Nou, ik sprong op een blokje, maar ik zeg een blokje. Je sprong eens op een blokje, maar de zij was het blokje net. Nou, rest een beetje nu weer heen. God wel weer hoe, hè? Hildo even mij. Maar sorry. Jawel. Dan zet ik Hildo achterin. Zetten we Hildo achterin. Zit jongen, met de gitaar het even van de regen, hoor. Dus ik dit even achterin zetten. Ja. Snel. Dan kun je me gewoon even vast houden. Zo, voetjes een beetje aan de kant. Ja? Ja. Prima. A few moments later. Gelukkig kun je bij het gitaarspelen zitten. Ja? Ja. Ja. Lees eens iets. Yay! Ja, probeer maar eens. Oh, derde volle vogels. Zo, we hebben een vullen. Wat een concentratieboog, hè? 400. 400. 400? Nee, ja. Ja, dat denk ik wel, hè? Nou, kopje erbij, hoor. Kom op. Dan 0 met een test. En dan? Ja. Draai smaak van een vakje. Ja. Ja, dan gaan ze dit beide stukken gaan ze spelen. Ja. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Met een happy birthday.
Ja, en dan komt weer. En dan komt er een stukje achterom. Dat is het nice stukje. Zie je direct even wie scrubben dan? Ja. Werd dus gelukkig gaat Beppe Sjoukje voor u pannenkoeken maken en een soort vleeszuur hier ze toe. Dus zien wat het is. Dus ik ben eerlijk vrij van het eten zien. Oh, lekkere dikke. En wat vleeszuur is, geen idee. Maar Jelke wie voelt heel enthousiast, dus die zit van vroeger uit wel vaker honnen. Lekker vleeszuurtje erbij. Vleeszuur, hoe kost het, hè? Ja, lekker. Ja, ik heb geen idee. Dus dat zit ik even opwarmen, heel lekker makkelijk. En dan Leo, het wil weer voor jullie. We waren lekker in de chill, hoop ik. Een bandjes aan hun deel houden. Dus ik zou zeggen, vond je dit een leuke vlog? Abonneer je en zet het beltje aan. En via het net een blauw toenke omheen te gaan. En de Chill app te downloaden op je tablet als telefoon. Hoi!